We zitten weer het aardig bij en dat is dan weer positief. Maar dat jestige karakter zou toch wel bluwen, want de buien winnen er ik nog. En joen en vannacht laat ik daar maar eens mee beginnen. Nog altijd een kans op een enkele bui of een buiken. Ik wil opklarings en vannacht sam 9 en 12 graden, misschien 12, 13 graden op de eiland, 8, 9 graden in het oosten en het zuidoosten van de provincie. En de wind die houdt hem starig gewoon deel, zwak of matig, maar in het watergebied nog altijd een vrij krachtig, komt uit westelijke richting mooi. Dan morgen. Morgen daai mij toch weer enkele buien, ja. Vooral in de maandtijd en in het eerste pad van de middag. Daarna wordt het droog, komt de zinnen er meer bij en lijkt het een hele aardige dag, maar nog altijd wel onder de koele kant. Temperaturen zijn zandje of 18 graden. En de wind uit het noordwesten waait matig en vrij krachtig, letter vlug aannemend. En dan zetten we op naar het vooruitzicht. En dan komen we toch wel wat nasimmerwaarts in. Is het morgen de laatste dag van deze simmer. Het is toen de eerste dag van de meteorologische jest. De jest nevens de waarkunde. Maar dan hebben we het wel over een droege dag. Hebben we het over een dag met zo'n 18 of 19 graden. Vrijdag hebben we het over een droege dag met flink wat zinnen. Zo'n 19, 18, 19, misschien wel 20 graden. En op sneeuw heb ik een simmertemperatuur staan van 21, misschien wel 22 graden. En dan is het in één keer weer warm. En dan hebben we het over nasimmerwaar. En of dat ik bloed, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.